Ik weet het niet. Oh ja, shit zou wel. Het scheelt wel 2 mm. Dat zou je toch altijd? Ja. Dat is ook zo wel. 42 Ik ben mis. Hé, Sa, Timmermans eer. Ja. Waar hier de gelijk? Zij, Toby. Daar hier net gelijk. Roland ik er hè? Ja, mijn squalfeest daar hebben we Jeu de Boel georganiseerd. De band had dan vaak zijn theaterprogramma en alles wat. Dus voor de mensen die het niks van weten, hebben we toen Jeu de Boel in. En dat voelt gewoon hartstikke goed. En Zuid is het er ook aan. Wist dat wat wij van die afstand zien, dat is een bandafstand. Maar, of een vrouwenafstand, maar hij leidt er mooi voor nou. Draait het nou vooral om techniek? Nou ja, ze kerst nou zien, ze hebben de baan hebben ze van een morgen saved. En nou wil alles volle beter rug uit. Ja, nou heb ik er de minste moeite mee. Ik heb het idee dat er ook wel wat psychologische oorlogsvoering is. Inderdaad. Ho even. Ik zei van Auken. Ik denk dat het er is. Ik zei van Auken. Ja, dit is 31 in. 31 in, ja, helemaal. 3 centimeter. Theo daar in de jasboes. Draai jij het erbij, ja? Deze bedoel je ook? Jouw broek een wol soort valt mij op. Ja, ik vind het dat ik op het kantje kan. Meter? 28, misschien 28 in heel, net niet eens. Deze luidt ik nog. Fjouwen. Nee. Ook deze luidt, ja, deze luidt nou. Maar deze sport, jongen, dit is wel zo mooi, hè, dat die mensen zacht fanatiek worden kennen. Hoe een hele centimeter tot een millimeter. Tje, nou ik weg. Oh nee, correct net. Jongen, jouw Auken. Ja, hé, wat ik zijn, hé. Ben je een beer altijd te veel? Altijd. Maar of is ik nog zo'n strie mee waar? Dan hebben de rijnkleren aan en er staat een oordietje langs de rent. Nou, daar is die gek en ik. Maar nee, het gaat altijd terug. We hebben een waarman, dat is Leentje, die gooit er nou. En die had de buienrader in de gaten, die had Piet Pauwsma in de gaten. Jo bent de waarman. Ja, ik ben de waarman. Nou ja, natuurlijk, je had de radar weer in de gaten. En dan hebben we zo'n grapje van nou, Piet en ik denken dat we... En als het dan de wages echt heel striem in wordt, dan gaan we heel vaak naar Tienste Middags. Dan appen we even zo van jongens, ik heb het niet ziek, want het wordt wages striem in waar. Nou, en dan gaan we Tienste Middags.